Oké, ja. Nou, dat was om 9 uur toen ik erop keek, dus ja. En toen, Ja, dat ben je nog te vroeg. Ben je nog te vroeg. Ja, ik denk gewoon om half 11 gewoon een keer genomen. Dus, ja. Ja. Die houden ze aan boven en ze draaien zelf al op zaden. Ja, ja. Ja, dat is altijd hier dat je al ergens rond stellen. Dat was, hoe heet zij? Joyce, die was vorig jaar hier ook.
een kopje koffie, hè? Oh joh. Dat dan gaat hij gaan denken wat er niet meer wat er draait. Ja, renovatie. Ja. Dat zie je ook aan de aannemerij, hè? De bedrijven die dat gemengd hebben gedaan. Die zijn er nog, die draaien nog. Heel moeilijk. Maar ja, neem een Burggraaf en Bolton. Die heeft heel veel werk. Wel Burggraaf en Leeuwarden. Dat is even een boot. Ja, waarschijnlijk wel, ja. Je zag dat vroeger ook al wel aan een grote afdeling, een kleine afdeling. Ja, een kleine afdeling is daar in de krijgen. Slag op het voetje, hè? Ja, dat is niet verkeerd. En dan weet je eerlijk, van die kant is het juist. Ja, goed onderhoud. Ja. Als je een nieuwe afdeling hebt, dan zit er Ja, het is ook niet de aannemer die het geld verdient, hè? De projectontwikkelaar die het geld verdient. Ja. Voor half of zo. Tweede deel. Maar dat is nog een Nou, dat wel.
geloven.